Het is een van de grootste verrassingen geweest in een wereldbeker die we hadden, want de Sovjet-Unie was werkelijk een topfavoriet. En België, dat was niemand, hè. Belanov. Wat doe je daar tegen? En het is 20. Maar in die tweede helft, dat is dan voetbal, verandert dat plots, hè. Geen buitenspel. Jan, blijf kalm. Ja! Goal! De Belgica! En dan hebben we die verlengingen waar het voetbalmirakel komt. Dat is dat België sterker is dan de Sovjet-Unie. En waar wij dus 4-2 uitlopen en wij zijn nog terugkomen tot 4-3, maar daar blijft het bij. Hè. Daar is het, de mol, de mol! Ha, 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 ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Oh, Sanpieter, Sanpieter, Nico Klaassen. In Mexico, daar heb ik geleerd dat Santitaar de eindige is van de hopeloze gevallen. En voor mij was België dus tegen de Sovjet-Unie een hopeloos geval om te winnen. En er is gefloten en de Russen liggen eruit. Spektakel, alle randen, spanning tot de laatste seconde. Dat is de meest spectaculaire wedstrijd die ik ooit gecommentarieerd heb.